Goedenavond, het is zaterdag 24 april en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. De wachttijd voor een sociale huurwoning is de afgelopen jaren iets toegenomen. Van een paar maanden naar gemiddeld een jaar. Dat blijkt uit cijfers die de NOS opvroeg bij woningcorporaties. De toename in Zeeland komt hierdoor. We zien aan de ene kant dat er meer woningzoekenden staan ingeschreven voor een woning. En aan de andere kant zien we dat op jaarbasis minder woningen vrijkomen voor de nieuwe verhuur dan vroeger. We doen het overigens veel beter dan landelijk, waar mensen in sommige gemeenten langer dan 10 jaar op een huis moeten wachten. Zorgen over de Zeeuwse situatie hoeven we ons volgens de directeur van Zeeuwland nog niet te maken. Wat zorgwekkend zou kunnen zijn is dat je die wachttijd langzaam op ziet lopen. Dus daar moet je natuurlijk wel iets aan gaan doen. Als je slim woningen bijbouwt, dan kun je er ook voor zorgen dat door doorstroming die daar weer op gang kan komen. Met name zien we nu dat voor de groep senioren, dat daar eigenlijk zeg maar, de vraag groot is. En als we voor die groep woningen kunnen bouwen, en dan komt die eengezinswoning eigenlijk weer vrij voor een gezin of een 1- en 2-persoonshuishouden wat daar weer graag zou willen wonen. Maar het tekort aan geschikte huurwoningen voor verschillende doelgroepen is niet het enige probleem. Wat ook belangrijk is dat het gat tussen huren en kopen wat wordt gedicht. Want wat goedkopere koopwoningen, daar zien we toch ook in Zeeland dat daar de vraag eigenlijk steeds naartoe neemt. En dat maakt het ook ingewikkelder dus voor mensen om vanuit de huursector op dit moment te verhuizen naar een koopwoning. En daardoor stokt die doorstroming ook binnen de huur. Langer dan 3 jaar kan het in ieder geval nooit duren in Zeeland. Bijna alle corporaties garanderen binnen die termijn een passende woning. Vispluis is het meest aangespoelde stukje plastic langs de kust. Het zijn bossen plastic die onder visnetten worden gebonden om de netten tegen de bodem te beschermen. En van dat zwerfafval is een kunstwerk gemaakt, Pluis. Maanden is eraan gewerkt en vandaag werd het onthuld in Zierikzee. Ja, ik vind het een prachtig resultaat. De handen ook, die vragen om de aandacht voor een belangrijk probleem. Tegelijkertijd zijn het ook prachtige kunstwerken geworden. Dus ja, daar brengt cultuur, bewustwording voor een belangrijk probleem zoals vispluis in de zee. We halen zoveel vis uit de zee en daar gooien we plastic voor terug. Het is een enorm probleem. Jaarlijks komt er 50.000 tot 100.000 kilo van in zee. Als je dat in de bossen zoals je het aantreft bij elkaar doet, dan kun je de dikke toren waar we naast staan ermee vullen. Jaarlijks komt zo'n hoeveelheid in de Noordzee terecht. De voedselketen vervuilt, vissen eten het, wij eten het uiteindelijk ook. We hoeven het helemaal niet te eten. Zeker niet omdat er ook een alternatief is wat afbreekbaar is, wat biologisch is. En het is wat mij betreft ook winst als we daar met deze kunstwerken ook de aandacht op vestigen. Er wordt volop getest met alternatieven. En het lijkt erop dat de visserij de overstap snel kan maken. Het was deze week feest bij de Gamma in Vlissingen. Want Dimitri de Vriend is 25 jaar in dienst. Daarom werd hij in het zonnetje gezet en met een luxe auto naar zijn werk gebracht. Ik vond het wel geweldig als hij voor mijn deur kwam. Had ik echt niet verwacht. Dimitri is autistisch en heeft houvast aan zijn werk. Een leven zonder de bouwmarkt kan hij zich niet meer voorstellen. Het is gewoon mijn leven. Ja, heel veel collega's zijn ook heel veel, ook een beetje familie. Ik voel me ook wel thuis bij de Gamma. Iedereen is gewoon zorgzaam en gezellig. Ik vind het hartstikke leuk hier om te werken. Een van de dingen die hij dagelijks doet is het koffiezetapparaat bijvullen en schoonmaken. Wat zijn collega's erg kunnen waarderen. Zonder koffie kunnen wij niet functioneren. Maar hij maakt onze winkel schoon, hij vult, hij wijst de klanten de weg. Het is gewoon iemand, als die er niet is, dan missen we hem. Gelukkig is hij er bijna altijd. En dat wil hij zo houden. Ik wil gewoon bij mijn pensioen kunnen werken. Dimitri is flink verwend. En het was dubbel feest, want hij is vandaag 45 jaar geworden. Het worden spannende dagen voor biljarter Joey de Kok uit Leeuwerdorp. De driebander mag eindelijk weer eens een toernooi spelen. En het is meteen een mooie mijlpaal in zijn nog jonge carrière. Morgen debuteert hij op het Nederlands kampioenschap voor senioren. Ja, voor mijzelf is dat natuurlijk superleuk. Alleen het jammere is wel weer dat het de corona is. En normaal gesproken zit daar 400-500 man op die tribune. En nu zit er niemand. En dat maakt het wel weer jammer. Maar van de andere kant komen Ziggo Sport erbij. Dus dat maakt het ook weer leuk.
Het is alleen wel de vraag hoe de spelers voor de dag komen. Want voor de meeste deelnemers is het lang geleden dat ze wedstrijden gespeeld hebben. Ik denk dat veel spelers er moeite mee hebben om alleen maar te trainen en geen wedstrijden te hebben. Ik denk dat het voor iedere speler lastig is. Toch denkt de Kok dat hij, ondanks het ontbreken van wedstrijdritme, een goede prestatie kan neerzetten. Mijn vorm, ja, ik denk dat hij wel redelijk goed is. Ja, ik heb er in ieder geval alles aan gedaan en ik voel me in ieder geval wel sterker worden. Ik denk zelf dat ik wel een kansje heb. Ik wil eigenlijk gewoon bij de mas gewoon vanaf seconde 1 gewoon genieten. En ja, ik heb er veel voor getraind, dus ik kan mijn eigen niks kwalijk nemen, vind ik. Het Nederlands kampioenschap begint dus morgen en wordt in Berlicum in Brabant gespeeld. Het was vandaag flink zonnig, wel dreven er wat hoge en dunne wolkenvelden langs, maar dat mocht de zon niet in de weg zitten. Echt warm was het niet, met maxima rond 14 graden, frisser dan normaal voor de tijd van het jaar. Maar uit de wind en in de zon was het prima te doen op het strand. De wind is inmiddels wat aangetrokken, aan zee wordt die vrij krachtig tot krachtig. In de loop van de nacht neemt deze wind weer af. Er is dan ook weinig bewolking aanwezig en daardoor kan de temperatuur flink onderuit gaan. Deze temperatuur komt rond het vriespunt uit en nabij het zeewater iets boven het vriespunt. Morgen is het droog en zonnig, iets frisser dan vandaag met maximumtemperaturen rond de 12 graden. De dagen daarna verlopen overwegend droog en zonnig. Het blijft fris met temperaturen tussen de 10 en 15 graden. Wat wij te danken hebben aan de noordelijke wind met de aanvoer van wat frissere lucht. Woensdag lijkt nog de warmste dag te worden, maar dan kan er ook weer wat regen vallen. En tot zover. Straks dan ben ik nog bij u terug met Zeeland de Week. Het overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus heel graag tot zo en anders nog een fijne avond.